DUO is de dienstuitvoering onderwijs vanuit Nederland. En wij zijn hier om studenten die in Nederland willen gaan studeren, of studenten die in Nederland gestudeerd hebben en terug zijn gekomen naar Bonaire, die hun studieschuld moeten terugbetalen, om die te helpen. En we horen vaak dat mensen graag persoonlijk in contact willen komen met de medewerker van DUO. Dus daarom zijn we hier nu de komende 2 weken om de mensen te kunnen helpen. Vanaf aanstaande maandag is het servicekantoor open. Waar kunnen mensen deze bezoeken? We zijn gevestigd in het pand van de belasting. En daar hebben we beneden een balie waar mensen zonder afspraak gewoon binnen kunnen lopen. De komende 2 weken inderdaad. En er wordt ook zo'n verlichtingsavond georganiseerd. Wat kunnen mensen hier te horen komen? Ja, dat zijn de 2 voorlichtingsavonden die we geven op maandagavond en woensdagavond bij Dons Habitat. En daar wordt voorlichting gegeven over studiefinanciering als je in Nederland wil gaan studeren. Daarvoor kun je opgeven via de website duo.nl/bezoekantillen. In dit geval, een andere vraag toch kortom, Bonaire. Is er een overzicht van hoeveel studenten nu momenteel in schulden zitten? Schulden en leningen nog hebben openstaan? Ja, we hebben ongeveer 1000 studenten, of ex-studenten moet ik zeggen, die op Bonaire wonen en die nu nog een studieschuld aan DUO moeten terugbetalen. En het overgrote merendeel daarvan helaas heeft ook een betalingsachterstand. Dus daarom is het ook belangrijk. Kom langs bij ons op kantoor en kunnen we je helpen. Want we hebben mooie regelingen die we kunnen bieden. Zodat je niet in de betalingsproblemen hoeft te komen. En als laatste, wat zou een aanrading kunnen zijn voor de komende studenten die naar Nederland willen gaan studeren? Je ga je gewoon heel goed voorbereiden. Want het is een hele grote verandering als je naar Nederland gaat. Het is echt een hele andere cultuur. Dus wees daar goed op voorbereid. Ga samen met je ouders zitten. Kijk welke opleiding je wil gaan doen. Laat je goed informeren. En vraag op tijd je studiefinanciering bij DUO aan.